arm als een luis, maar hier zijn we thuis. Zijn in een spiegel daar, kom, blijf maar staan. Wij bevelen ons hartelijk aan. Uw lot ligt in onze handen, profiteer ervan. Ja, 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 kom, laat je gaan. Referenties van hier tot de maan. En van beurs in vele landen, de charlatans. Gewaagde omstanders, graag stel ik u voor aan mijn vrouw, dokter Andus Magister in de ongeluksbestrijding, Virginie Charlatan. Mijn man Otto Charlatan. En ons draaiorgel, Esmeralda. Dank u wel. Heel gevoelig. En waren de gasten met gepaste trots, kan ik u vertellen dat mijn vrouw en ik het gebied waarin u zich momenteel bevindt, volledig hebben verkend en doorzocht. Ja, wij vonden een vergeten kerkhof en een overwoekende kruidentuin. En een koetshuis en een half ingestort kruisgat. Het mausoleum van mijn bidovergrootvader, Jozef Charlatan. De graven van zijn verdwenen orkestleden. Niet te vergeten, taverne in Den Zwarte Kat, waar wij onze kruidenierswinkel van jullie in hebben gevestigd. Ja, wij zijn dag en nacht in de weer, hè, om alles in gereedheid te brengen. Om in het najaar dit hele gebied voor u open te kunnen stellen. Ja, er moet nog heel veel gebeuren, Otto. Ja, alles moet veilig zijn, zodat jullie, stervelingen, het gebied zonder enig risico zult kunnen gaan betreden. Dus, aan de slag. Ja, klopt wel. Ja. Maar dan. Ja. Die mensen hebben toch niks beter te doen, die blijven echt wel staan. Ja, ik heb het dan door, gaat je niet te veel praten, want dat is niet goed voor je. En ze is weg, mooi. Goed. Geweldig. Dat moet ik even verklaren. Mijn vrouw is de laatste tijd nogal gespannen. Zeg niet normaal, gaan we het niet over hebben, maar wat een spanning. En ik dacht, het is wel leuk als we haar een beetje opvrolijken. En dan heb ik iets heel bijzonders gevonden. Ik ga het erbij halen, dan zie je gelijk wat dat is. Wacht even, daar is het bijna. Dit, waarde gasten, is een orgelboek. Kijk, daar zie je het hier. Maar, dit is niet zomaar een orgelboek. Deze is nog geweest van de bedovergrootvader van mijn vrouw, Jozef Charlatan. En Jozef... Hou je mond. Dank je. En Jozef was dirigent bij een internationaal muziekconcours daar in de Athen. Sorry. Hallo, de volwassenen zijn aan het praten. Wees stil. Ja, dank je wel. Leuk, we nemen het bezielde draaiorgel mee. Gezellig. Goed, waar was ik? Jozef speelde daar in de abdij. 12 vrolijke melodieën. Ja, en dan gaan we aan mijn vrouw laten horen hoe dat heeft geklonken. Nou, hartstikke goed. En... Gek op goud, hou bij. Ik leg deze erin. Zo. 1, 2. Mooi. Yes. Hou je mond, ja. Gedraag. Het zijn allemaal mensen. Heel goed. Dank je.
Geniaal. Wat ben jij toch een dokter anders? Ja. Mooi. Leuk. Wil je daar gaan staan? Waar? Daar zo. En dan? Gaat zien. Moet ik? Ja, daar moet je gaan staan. Oh. Ja, heel goed. En dan? Handje. Handje? Geef even je handje, alsjeblieft. Dank je. Oh. Lieve Virginie Charlatan. Jeetje, op de hond. Hè? Oh, nee, daar hebben we geen geld voor. Nee. Virginie. Otto. Ik heb voor jou een verrassing. Een verrassing? Ja, omdat je de laatste tijd nogal hard aan het werk bent, dacht ik, het is leuk om jou een beetje op te vrolijken. Ja. Dus heb ik voor jou iets heel bijzonders. Ik zou zeggen, heel veel plezier. Oh. Komt ie, zonder vrouwtje. Komt ie. Ik zou zeggen, daar gaat ie. Joppa. Nou, goed luisteren. Ja? Ja. Ja. Ja, ja. Ja. Kijk, ik herken het. Wat? Otto, dit is al zo'n leuke verrassing. Hier is namelijk een aangeweer van mijn kind over grootvader. Kom, ik ga dat dan. En die Amsterdamse mensen. Wat weet je samen. Laat op het lijn en dat gaat. Zijn deeltje duimpel. Gaan we nou. Heeft ze jou nog niet gewaarschuwd? Oh, nou. Ja? Misschien. Drie keer. Ik wist het niet. Oh, hoe kunnen wij dit terugdraaien? Muziekstuk wat mijn bed over grootvader Jozef Charlotte dan met zijn orkest speelde voordat ze allemaal verdwenen. Ik moet het besmeren! Ik moet het besmeren! Om ons! Jullie te beschermen tegen angst en kwaad. Hilregul! Innominabilis! Minulregul! Demon! Charlotte! Ja, God, Heer des Mortes. Dit boek mag nooit meer worden afgespeeld. Nooit. Waarde gasten, laat mij u waarschuwen. U treft ons hier in donkere tijden. Otto en ik, wij hebben dus oog in oog gestaan. Oog in oog met het ondoenbare, groot. Duister en levensgevaarlijk. Maar ik zal jullie beschermen tegen angst en kwaad. Het gaat goed. Volle man, drijf wat aan die moord. Moet u voor het onheil, toch deze.
het vuur. Vlecht uw haren, neemt het kort, spreek het ongesproken woord. Anresh, Anresh, Anshalaman. Vlug! Al die nog vluchten kan. Kolonak, Kaifat Hanimortes, hoopt u voor het onheil dat achter deze poort is. Lukjes mijn bij nieuwe maan, het nooit buiten de cirkel staan. Draai de sleutel drie keer rond, neem het ganse kind in de mond. Anresh, Anresh, Anshan. Wissen graad, zilver draad, hoed mij voor het kwaad. Maar de straal zit er aan, over dood, alle bloed. En wissen graad, zilver draad, hoed mij voor het kwaad. Anresh, Anresh, Anshalaman. Vlucht, zal wie nog vluchten kan. Nee, waarde gasten, fijn dat iedereen er nog staat. Het is natuurlijk even een schikker met zo'n hele bezwering. Daar moeten we even van bijkomen. Ach en wee, bijkomen, heel belangrijk. En daarom gaan we door naar ons favoriete onderdeel, namelijk de handel. Blijft u nog heel even staan. We gaan ze financieel uitkleden. Daar gaan ze op even gaan. Ja, zeker. Doe leuk. Ja. De handel. Ja, oh wacht even, de handel. Ja, ach natuurlijk mensen, de handel. Ja, jullie willen natuurlijk allemaal weten wat wij in de toekomst voor jullie kunnen betekenen. Ja, dat gaan wij jullie nu vertellen. Dus ik zou zeggen, blijf maar aan staan. Want nu komen de antwoorden op al jullie vragen waarom jullie zo lang gewacht hebben. Ja, ik snap het zo. Kom, blijf maar staan. Wij bevelen ons hartelijk aan. Uw lot ligt in onze hand, en profiteer ervan. Ja, kom, laat je gaan. Referenties van hier tot de maan, en van ons in vele landen, de charlatans. Ja, dames en heren, wij zijn de charlatans. En hier ziet u ons draaiorgel, Esmeralda. Dan mag u voor klappen. Ja, en nu het moment waarop jullie hebben gewacht. Dagen, uren, weken, maanden, jaren, misschien wel je hele leven. De medicinale kruidendrankjes. Ah, ja, dat kerst. Ja. En lieve mensen, jullie hoeven dus niet bang te zijn. Sterrenvliegen. Oké. Oké. Jullie moeten weten dat wij hier zijn voor jullie, zodat jullie je kunnen beschermen tegen angst en kwaad. Ja, mijn vrouw is hier in een expert, absoluut een expert, enige in dit gebied. Hè. Maar ik geef gelijk toe, de geruchten zijn ook waar. Hè. Ook bij andere kwalen, ook bij andere problematiek. Kan zij u helpen? Hè? Ja. Maar dan moeten wij wel weten, wat is uw probleem? Hè? Waar heeft u nou echt last
van. Hè? Schimmelnagels kun je gewoon over praten. Extra ogen, wintertenen, haar uit de neuzen, haar uit de oren, haar op de rug, rug op de haar. Even kijken, waar heb je nog meer last van? De puberteit, uw eigen kinderen, uw dominante vrouw. Mijn expertise reikt dus verder dan alleen maar het bestrijden van angst. Ja. Hier bij de oude abdij heb ik dus een kruidentuin met kruiden tegen alle kwalen. Alle kwalen, mensen. En bij volle maan pluk ik die kruiden en ik maak er deze prachtige mengsels van. Al zeg ik het zelf, prachtige mengsels. En het is allemaal volgens een geheim recept natuurlijk. Zo heb ik hier een mengsel tegen chronische nachtmerries. Koude rillingen, beklemming, nachtelijk onbehagen. Kippenvel. En natuurlijk niet te vergeten, het mengseltje tegen de angst. Mijn arme man Otto, die lieve schat, die is dus vaak heel erg angstig. Ja, dat is prima, maar ik ken die mensen niet, waarom spreken we dat niet? Otto. Dat, wat hadden wij wat? Jij zou heel erg angstig zijn. Nu. Doe dan die knip op. Ja. Oh, ik ben zo angstig. Oh, jammer. Ja. Oh. En dan heb jij dan van razende rillingen. Oprispende buik. Oprispende buik. Ja, knakken de knappels. Schokken de schouders. Kijk van dalen. Angstgevoelens. Ja, dan moet je nou lopen. Nu! Kom dan! Heel een rondje! Ja! Hoi! Druk! Dat is een bakje schuld die met haar witte snelle kruiden drank. En let op mensen wat er gebeurt! Let op! Ja! Otto lief, hoe voel jij je nu? Ik voel mij goed! Ja? Ik heb weer moed! Ik ben weer zo sterk! Als een beer. U ziet het, dames en heren. Dit is pure wetenschap. Dokter Charlatan, voeg het woord bij de daad. Dus kom bij mij voor goede raad. Ik bescherm jullie tegen angst en klaar. En binnenkort verkrijgen we met een charlatan kwalijke zaken. Dus mensen, grijp uw kans bij de charlatan. Jij moet gewoon een keer van eerder lopen. Ja, maar ik heb dat van mijn echt. Daar heb ik het nog in de gaten. Prima. Wie had dit gedacht? Heeft de lot mij naar hier gebracht? Met mijn hulp zal ik jullie behoeden. Zet ik uw vrees om in moed. Ondoenbare macht en angst in de nacht als ik bespiegel. Uw lot ligt in onze handen, profiteer ervan. Ja, kom, laat je gaan. Referenties van hier tot de maan. En commerce in vele landen, de charlatan. Maar er moet veel gebeuren, voor je weet is het 31 oktober. Oh nee. Wij zijn aan de slag. U ontmoet ons hier elke dag. Als we vegen, sjongen en sjouwen op dit vervallen gebouw. We zijn nog niet klaar, dus tot ziens, hoor maar. Hier bij Estirona, kom, blijf maar staan. Wij bevelen ons hartelijk aan. Uw lot ligt in onze handen, profiteer ervan. Ja, kom, laat je gaan. Referenties van hier tot de maan. En promus in vele landen, de charlatan. Dank u wel. Dank u wel, lieve gasten. Heerlijk dat geluid van dat geklap, hè? Weet je wat ik ook een heerlijk geluid vind? Nou. Als u de beurzen laat klapperen, ja, klapper ze maar leeg bij ons in Taverne in Den Zwarte Kat. Want alles is ingestraald met mijn kracht. Ja, de kruidenierszaak van de charlatans. We hebben vandaag 5 speciale aanbiedingen die er eigenlijk altijd zijn. Maar u moet toch echt even naar binnen voordat ze weg zijn. Dus meneer Rennen. Ja, zeker. Ja. En er is ook de mogelijkheid om te maken van 1
foto. Ja, één foto. Eén foto, zodat jullie weten waarheen jullie moeten terugkeren mocht de angst je bij de strot grijpen, mocht het boven je hoofd groeien. Ja. Eén foto, dus iedereen die op de foto wil, kan nu naar voren komen. Het wordt één roepsfoto. Ja, en mocht er dan kinderen opstaan die je niet kent, dan knip je die kinderen gewoon eraf. Ja, dan knip je eraf. Ja. Of gummen. Ja, of gummen. Dat kan onderwijs zijn dan.